Deze week in Lembourgeois. Theater in Sittard. Blijvende herinnering aan Toon Hermans. En chefkok René Brine begint al vroeg met asperges. Het theater in Sittard heeft een nieuwe naam, namelijk het Toon Hermans Theater. En dan is het logisch dat de openingsavond helemaal wordt opgebouwd rondom deze beroemde cabaretier. Lente me, zomer me, september me en winter me. Want ik heb je onophoudelijk lief. En u hebt Toon goed gekend. Zou hem dat veel gezegd hebben, dat het theater in zijn Sittard op een gegeven moment vernoemd zou worden naar hem? Zeer zeker. Ik ben in Antwerpen betrokken bij het Fakkeltheater. In 1995 deed ik het management voor Toon en stonden wij in de Arenberg in Antwerpen. En ik was toen aan het onderhandelen om het Fakkeltheater over te nemen. Hier voel ik me thuis, hier kan ik de eerste rij de mensen aanraken. En toen liepen we het theater uit en in de gang zei hij, in de uitgang zei hij, als je het doet, ga je het dan het Toon Hermans Theater noemen. Dus daarom weet ik zeker dat hij het zeer zou geapprecieerd hebben, dat dan nog in zijn geboortestad, Antwerpen had hij ook wel goed gevonden, want daar hield hij van, maar hij zou zeker zeer vereerd geweest zijn met hier, dat dit hier het Toon Hermans Theater geworden is. Maria Blauw, boerderijn wit, klaproosrood. De kleuren van de theaterliedjes van Toon Hermans op doek. Ik word er stil van. Hoe zou hij dat ervaren hebben als hij dat nog had kunnen meemaken? Dat hier in Sittard dit theater zijn naam zou dragen? Ik denk dat hij heel trots zou zijn, zeker weten. Ja. Dat is een grote eer voor een artiest. En ja, we hadden al lang het verlangen dat het er zou komen. En dat het dan zoveel jaren later, zeker 20 jaar later, toch is gerealiseerd. Is wel echt fantastisch. Liedje zal glunderen en zal hem aankijken. En Toon zal met een grote glimlach op zijn gezicht een arm om zijn schouder leggen en zeggen: heb je goed gedaan, jongske. Bijzonder dat nu de nieuwe generatie hier kan staan, in zijn voetsporen kan treden en zeker ook Sittard. Dat maakt het wel heel bijzonder. Wil jij mijn vriendje zijn? Of mijn vriendinnetje? Het is maar een dood eenvoudig zinnetje. Welke betekenis heeft het feit dat het nu het Toon Hermans Theater is voor de stad Sittard-Geleen? Ik denk een grote betekenis. Er is lang gesproken over wat gaan wij doen rondom Toon Hermans. En uiteindelijk is er vorig jaar de beslissing genomen, we gaan Toon Hermans terug de Schouwburg inbrengen. We gaan de Schouwburg naar hem noemen. En van hieruit gaan wij Toon Hermans verder de stad inbrengen. We gaan natuurlijk proberen om het eerbetoon wat we aan de grootste zonen van Sittard-Geleen hebben gegeven, om die ook te laten terugkomen. Dus we gaan samenwerken met de kleinkunstacademies, we gaan aandacht geven aan cabaret. En natuurlijk ook dat we verder nog in de foyers laten zien dat Toon Hermans er is. In de programmering gaan we gewoon hele goede programma's hier naartoe halen. In samenwerking met onze collega-theaters. En hierna zullen we accenten aanbrengen om ook het gedachtegoed, de nalatenschap van Toon Hermans recht te doen. Hoor ik die piano spelen, zie ik vis-à-vis. Al die ogen op een rij, dan zing ik vive la vie. En als me al die mensen vragen wat ik wensen zou, dat het gras weer groen is en de hemel blauw. En hoe kijkt u op hem terug, zal ik maar zeggen, als artiest? Die man leefde van 's morgens tot 's nachts voor zijn job, voor zijn passie. Die was altijd met zijn werk bezig. En voor de rest in de omgang, als je deed wat hij verwachtte, wat voor sommigen moeilijk was. Hij had niet zo'n makkelijke reputatie, maar met een makkelijke reputatie breng je het niet ver in dit vak. Dus ik vond, als ik de manager wil zijn van de grootste artiest van Nederland, moet ik maar proberen de beste manager te zijn. De pianist moet maar proberen de beste pianist te zijn. En als je dat deed, had je met Toon
absoluut geen moeilijkheden. Integendeel, dan werd je gewaardeerd en dan was het prettig samenwerken. Hemelblauw. Het aspergeseizoen begint normaal zo rond Pasen, half april, begin april. Alleen sterrenchef René Brine is er vandaag de dag al mee bezig in zijn keuken. Vroeger was dat vloeken in de kerk, Ja, want het aspergeseizoen van de koude grond is natuurlijk het ultieme feest. En een van de weinige groenten die nog gevierd worden. precies. Dat moet heilig blijven, vind ik. En normaal is dat half april, En Pasen Pasen. is een beetje ook Ja. over heilig gesproken, maar Pasen beginnen met asperges. Zonnetje, bolletje, glaasje wijn erbij, één groot feest. Maar de consument vraagt naar eerder. Ja, is dat Eigenlijk zonde, moeten we eigenlijk niet aan toegeven, maar ja. We zijn niet rooms als de paus. zo? Nee, die vraag is er echt al eerder. Ja. Mensen Maar- willen eigenlijk het liefst het hele jaar door asperges Precies. eten. Dus ik zet het niet op de kaart, maar ik zie het als een warming-up. Ze komen uit Warming House, de kas. Ja. Warming-up naar het ultieme seizoen van de koude grond. Daar zijn we lekker ingewerkt. En we Ja. doen wat dingen in het buitenland. Turkije, Zwitserland. En dan zijn we toch al mee aan het voorbereiden. Dus dan komen ze uit de kas. En door onze vacuümtechniek, dus alle asperges gaan als het ware als een satéetje in een zakje. Ja, Boerenroomboter. Scheut heerlijk olijfolie. ja. Klein beetje laurier, fleur de sel. Geen vocht, vacuüm trekken, stomen. Dan zijn ze smerig lekker, Ja. mooi knappend, fantastische smaak. En het vocht wat er dan loskomt, dat is echt een nectar van asperges. Dat is gewoon een feest. Hoef je niet te kunnen koken. Nee, Vocht even in een pannetje, een beetje crème fraîche, een beetje roomboter, staafmixer erop. Goddelijk sausje. want even terug, normaal komen ze uit de koude grond. Maar dat kan niet half maart. Nee, Dus- dat bestaat niet. Dus het Een moet, verwarmd bed misschien. Kijk, het Ja. wordt steeds warmer door de moeder natuur helaas, die we een beetje aan het vernachelen zijn. dat is ook een oorzaak. Dat is ook een oorzaak. Dus ze zijn er al eerder. Het witte goud wordt het ook wel genoemd, maar Ik krijg tranen in mijn ogen. €2,10 per stengel nu. en dat zijn geen normale Nee, prijzen? in godsdank niet. Dat, Wat zijn normale prijzen? Ja, als je €8 de kilo dubbel in voor de consument in het seizoen. Maar nu staat er een 2 of een 1 voor. Dat ligt er een beetje waar en hoe je ze koopt. En de oorzaken zijn de gekende Nou, oorzaken? schaarste, natuurlijk de gasprijzen die vliegen de pan uit. Dus eigenlijk is van de zotte dat we ermee bezig zijn.